Want het ziekje naar liephaaien mij net meer, omdat er haast geen liepen meer binnen. Dat is mij gwossen wel oors. Er binnen 4 te vallen van. Van de provincie mij er in 2018 goed 200.000 afsketten worden en vervalt de winterrest. Maar dat is net genoeg. Want het is een werkje van de verkeerde kant. Eigenlijk moet je gewoon een doelstelling stellen. En dan zeg je van hoeveel gozen wil wij in de winter in Friesland hebben. En als dat biggelix 300.000 binnen, dan moet je net 200.000 douw zitten. Maar dan moet je meer dan 700.000 voortmaken. Het afzitten en jeder het vergassen van gwozen had een soort van discussie zwargen. Het ziekje en mijnemen van gwozaaien zwargt van minder gwozen en een betere balans in de natuur. Dat mocht vroeger ik altijd in de natuur. Want dan zwarg je ervan dat je heel praktisch met dingen omgaan in plaats van het te vernielen. Want als je een kapot maakt en je doet er niks maar dan is het vergriemen van een succes. En als je maar in huis neemt en je geniet je er thuis nog een keer van op een stukje ballen. Ja, dat is volle bed. De provincie zei in een eerste reactie dat het een creatief idee is. Als het wettelijk in, moet pensioen worden.